Welkom allemaal weer aan boord van de Asmara. Deze reis gaat vanaf Vadstena over het Lake Vattern in de richting van Karlsborg. Vanaf Karlsborg vervolgen we onze weg naar Forsvik. En Forsvik is het hoogste punt van onze reis. Het hoogste punt moet ik zeggen, 91,8 meter. En dat is tevens het eindpunt weer van deze film. Dus ga maar gauw kijken. We hebben, zoals ik al zei, Karlsborg, Vadstena verlaten. Dat ligt hier. Dit is het Vatternmeer. En dat gaan we nu oversteken. Dat zie je hier, de treklijn in de richting van Karlsborg. In Karlsborg aangekomen gaan we langzaamaan... Oeps, dan moet ik het weer even snel goed doen. Ik ga even hierop klikken, dan wordt het wat meer duidelijker. In Karlsborg zie je dat mijn treklijn hier naar binnen loopt. En hier heb ik overnacht. Dit is Karlsborg. Van Karlsborg gaat de reis verder in de richting van Forsvik. Dat gaat hier door deze meren heen. En om wat verder te gaan, dan volgen we hier een betonnen route bedoel ik. En komen we hier uiteindelijk uit bij Forsvik. En dan gaan we dat weer even een beetje inzoomen. En hier zie je Forsvik. Hier kom ik aanvaren. Forsvik naar binnen. Daar heb ik overnacht. Forsvik maakt de verbinding met het Lake Vigen via dit kanaal. En dat gaat me brengen op het maximum van deze reis aan hoogte. En dat is 91,8 meter. Dus we vervolgen hier weer deze reis. Ik heb hier na de sluis overnacht. Omdat dit al bij het Lake Vigen hoort. En hier zit ik al na die sluis op 91,8 meter. En hier heb ik wat droombeelden van gemaakt. Dus dat is ook wel leuk om te zien. Dan volgt er een zeer bijzonder stuk. Dan moeten we hier doorheen. En dit is een stuk vaarroute wat zwaar betond is, gelukkig maar. Dit is het Bilstroomkanaal. Het Bilstroomkanaal is een smal kanaal met aan alle kanten keien en rotsen. Dat wil je allemaal niet weten. Uiteindelijk vervolg ik dan mijn weg en steek ik over naar het Spetsnaskanaal. Dat is dit kanaal. Hier zie je toevallig nu op dit moment een bootje doorheen varen. En hier vaar je echt op een hele smalle vaarweg. De route geeft het zo aan, maar mijn plotter die geeft aan dat ik zo gevaren ben. Dat zal niet zo zijn, want ik zal daar niet doorheen gevaren zijn. Maar dat is een kleine afwijking. Dat is een eenrichtingsverkeer, dat kanaal. En als we daar uiteindelijk aankomen en daar doorheen zijn, helemaal weer vrij zijn om op het meer te komen, dan ga ik hier het meer op en zitten we hier op Lake Vigen, 91,8 meter hoog. Nou, daar vandaan ga ik verder mijn weg vervolgen door ook al die rode puntjes zijn allemaal rotsen en stenen. Dus je moet hier heel goed de betonningen aanhouden om daartussen door te varen. Uiteindelijk kom je dan weer, als je daar weer doorheen gegaan bent, kom je op wat ruimer water terecht en kom je uiteindelijk op het Grote Meer terecht. Nou, het Grote Meer volg je ook weer de route en dat zie je hier. En hier uiteindelijk krijg je weer een beetje de ruimte. Hier is het alweer 11 meter diep. Bochtje om, stukje hier langs. En uiteindelijk, om dan uit te komen bij, weer in de betonning, bij Tatort. En daar is waar ik nu op dit moment aan het einde van deze film lig. In Tatort. En hier krijg ik dus de eerste sluis weer naar beneden. Nou, de allereerste bij Tatort, dat is niet zo boeiend. Dat is misschien om je te laten wennen, dat weet ik niet. Maar dat is maar 30 centimeter naar beneden. Maar de volgende sluis in het kanaal, dan gaat dat hele kanaal weer terug naar 44 meter hoogte. Dus van 91 naar 44. Dus dat zijn nogal een paar sluizen. Nou, ga maar gauw kijken. En dat zijn prachtige beelden, vind ik zelf. Het is zaterdagmorgen, 15 juli.
8:15. En we hebben Vadstena ook weer achter ons gelaten. Op dit moment, nog steeds zaterdag 15 juli, varen we op het midden van het Vattermeer en op weg naar Karlsborg. Het Vattermeer, dat op 88 meter hoogte ligt, heeft hier ongeveer een diepte van bijna 70 meter. Hetgeen eigenlijk zoveel betekent dat de bodem van het meer slechts zo'n 17 meter boven zeeniveau ligt. Maar het waterniveau wat hoger. Nog 5 mijl te gaan, dan komen we aan in Karlsborg. Het is nu 1 uur. We zijn net afgemeerd in Karlsborg. We zijn net door de brug heen gekomen daar verderop en liggen nu hier op een mooi plekje. Het is een mooie omgeving, maar volgens mij gaat het stuk wat ik nu ga varen, de rest van het Götakanaal, wordt wel volgens mij het mooiste stuk van Zweden waar ik doorheen ga. Maar dat gaan we allemaal beleven. Nou, met veel buien om ons heen hebben we vandaag 17 juli om 11 uur Karlsborg verlaten op weg naar Forsvik. Jammer dat het zulk onbestendig weer is. Het is 15 graden en heel veel buien om me heen. Want we gaan nu wel door een van de mooiste gebieden heen van Zweden. Forsvik, de laatste sluis omhoog.
Sick. Ja. Nou. Het is vandaag dinsdag 18 juli 2023. Ik heb de sluis van Forsvik in Zweden achter mij gelaten en ben nu op het Lake Vigen. Dat is het hoogtepunt en het keerpunt van deze reis, maar tevens het hoogste punt van deze reis. Namelijk op 91,8 meter boven zeeniveau. Hoger zal ik met de Asmara waarschijnlijk nooit meer komen. Ik ga daartoe een flesje champagne opentrekken. En dat gaan we nu even doen. Dus even kijken of we dat een beetje zonder al te veel narigheid voor elkaar krijgen. Ja, daar komt hij. Hopsa. Oh, bijna een gat in mijn plafond. Nou, daar gaat hij dan. Ik ben helaas alleen. Het is niet anders. Maar ach, je moet jezelf af en toe een beetje verwennen. Ik ga een toast uitbrengen op het bereiken van deze mijlpaal met de Asmara. En daarbij wil ik iedereen en de Asmara een behouden en veilige thuiskomst toewensen. Ik zou zeggen, proost. Lekker. Nou, die fles die komt wel leeg, ook in mijn eentje. Wat ik nog even wilde toevoegen, is dat alle sluizen die hierna komen, die gaan naar beneden. Dus dat is een stuk makkelijker handelen. Nou, tot zover weer deze toast op een mijlpaal in mijn leven en in deze reis.
We varen nu het Bilstrommenkanaal in. En hiervoor gaan we het Spetsnazkanaal in. Dat is een kanaal waar eenrichtingverkeer mogelijk is. De passagiersboot blaast 3 keer op zijn horen met een korte als die naar het oosten gaat. En andersom nog een signaal. Slalom tussen de rotsen. Wat een prachtig mooi gebied hier. Niks te veel gezegd. Maar je moet wel kijken waar je vaart en goed de betonning aanhouden. Want de gemene rotsen zitten vlak naast je. Nu even niet, vandaar dat ik even makkelijk kan filmen. Zo, we naderen het eind van Lake Viken. Statoort ligt voor ons. En dit is dan alweer het einde van deze video nummer 15. Ik
Hoop dat jullie ervan genoten hebben. Voor mezelf denk ik dat het wel zo'n beetje tot nu toe de mooiste filmopnames zijn die ik gemaakt heb. Ik hoop dat jullie er ook van genoten hebben. En ik zou zeggen, vergeet niet te abonneren op mijn kanaal. Je krijgt gratis een mailtje als er een nieuwe film uitkomt. Het kost je helemaal niets. Hartstikke bedankt allemaal en tot de volgende video.